Het blauw en wiet verruil je voor het grien en wiet. Trainer René van der Wij stiet als coach van VV Boetenpost het zijn nieuwe club. Hij wordt de nieuwe man bij SC Genemuiden. Het is een hartstikke mooie club. Dat zie je in alles. En dit ademt voetbal. En daarvoor heb ik er ook voor gekozen. Van der Wij is nu 4 seizoen de haattrainer bij Boetenpost. En belibben mij het kampioenschap in april zijn hichtepunt uit zijn nog jonge trainerscarrière. Meneer, als ik zeg René van der Wij, wat zegt u dan? Zegt me helemaal niks. Dan zeg ik de nieuwe trainer van Sportclub Genemuiden. Van Sportpark De Zwadde in Boetenpost naar Sportpark De Wetering. René van der Wij neemt het zelfs het amateurbolwerk van het noorden. Hier heeft hij bij Cambuur gevoetbald, hè? Hij heeft bij Cambuur gevoetbald, ja. Ook in het eerste nog. In het eerste ook wel. Oh, Ja. ik heb mijn hele oude foto's van Cambuur. Krijg die daar nog wel op, denk ik. Dit is Jan van Raalte. Hij wint het op de Harkema en verliet de ploeg uit Genemuiden na 3 seizoen. Ik ken een Fries keer aarde, ken geen moeder wennen dan een Fries. Die vraag kun je ook stellen. En ja, dat weet ik net. Ik denk dat het gelijk is aan wie je bent. En ik ken René als trainer niet. Ik ken hem wel als destijds nog als speler. Ja, iedereen moet het op zijn eigen manier doen en zijn eigen weg daarin vinden. En wie past waar, ja, dat zie je pas na verloop van tijd. Dat moet je ervaren. Ben je rollen spelen? Schuine ballen zoeken, schuine ballen. Dan de wedstrijd. Daarin is Genemuiden de betere ploeg, maar we namen de eerste helft. Joram, Joost moet veel dieper gaan spelen. Joost moet dieper spelen. Op deze grutte koersnij komen de Blauwkers er ijs net echt uit. En als je beweegt, dan krijg je mogelijkheden. Dan krijg je de ruimtes, jongens. Want waar kunnen we ze pakken? Ja, achterin toch? Wij zijn toch met snelheid dat veel gevaarlijker? De tweede helft had een heel oorlijk gezicht. Kom maar, boys. Hey Danny, dat zijn goede momenten hoor. Prima, keurig. Makkelijk maakt het René van der Wij het de spelers die hij tak om seizoen naar succes lieren had. Absoluut net. Ja, dat is natuurlijk wel speciaal. Hè. Hij zit natuurlijk zelf ook uit naar de wedstrijd. Hij wil de jongens natuurlijk ook bekend van wat er nou is. De Jong spelen nog met Van der Wij bij Harkemasse Boys. Ja, ik zit er wel nu uit. Past hij bij Genemuiden? Ja, ik denk het wel. Boetenpost valt on, weet kansen te creëren en krijgt brutaal het oerwicht met fysiek spul. Bij Jelmer en bij Berend op midden van Michel op 6. Nou ja, je hebt iets meer verdedigende kwaliteiten, maar je kan ook diep. Je ziet nu dat de ruimtes komen. Hè? Natuurlijk. Na het Genemuiden liep volgens de 1-0 makkelijk. Liek het daar een sneu eind te komen op Sportpark De Wetering. Rob, zo diep mogelijk spelen. Maar de klam Jelmer op ook liek even. het. Want van de Jelmer zoveelste en keer Rob dit even. seizoen giet Boetenpost daar nog verroring in brengen. Weg. Nou ja, dan heb ik gekozen om met 2 grotere jongens, Rob Dijkstra en Jelmer Vos, in de spits te zetten. En die moeten kleunen. Rob, De zo tactische diep mogelijk omzetting spelen. smiet druk op. In de laatste minuut van de reguliere tijd krijgt Rob Dijkstra via de bal. En zit hij hier zijn ploeg naar een verdiende punt. We blijven altijd knokken. Wij zijn topfit, dat zie je. We hebben al meerdere wedstrijden in de laatste minuut gewonnen. Dus dat is op een gegeven moment dan ook geen toeval meer. Als een duveltje uit een doosje, dan komt hij nog in de 90ste minuut. Nou, dat scherst in de kleedkamer, hoe veel plezier we samen hebben. Als die hier nog valt, hoe we dat dan doen. Hoe we dan juichen met z'n allen. Ja, dat is ongelooflijk hoe we met z'n allen bezig zijn. Dan is het tijd voor een feestje. Het zoveelste feestje bij Boetenpost. Net populairder maken, joh, denk ik hier. Nou, dan moet ik het volgend jaar maar terugverdienen.